In een veestal van een boer in Longerhou binnen juster gossen uit de jarrekelder vrijkwamen. Dat badde bij het mixen in de stal. De boer komt zelf in veiligheid brengen. Een van 60 melka is deeg in het roodgos. Alle kei binnen van de mond uit de stal hellen. De brandwacht begeleid van de midje een nieuwe poging om de jarren uit de putten te heljen. Medewerkers van Verslavingszorg Noord-Nederland zitten tenij vaker bij huisdokters in hetzelfde gebouw. Dat bad nou al in Ljouwert, Drachten, Warkum en op het Amelaan. Door in de huisartsenpraktijk te zitten komen verslavings onder het jocht. Friese gemeenten matten melkoor een planmeidje om dieken en paden veiliger te maken van fietsers in steef van dat alle keer afzonderlijk te dwaan. Nevens het fietsersboen kun je met yield besparen worden. Minister Schultz van Hagen wil dat alle gemeenten in ons land een plan hebben om fietsongelukken van te komen. Op de treie dwarpenskwallen in Reduzum zetten juffen en masters met hulp van ouders en BN het meubilair wet te plak. In de simmervakantie is de squallen van binnen op nij schilderen. Nood de farve droeg is en manje het nieuwe squallie weer begint, maar al het goed werd de plak zet worden. June vannacht droeg waar, met temperaturen tussen 10 en 14 graden, monodijs zinnen, maar ook bewolking en kans op wat regn. Het wordt een graad als 21 en er stiert een matige, ontvrij krachtige zuidwestenwind.